De recreatiesector slaat alarm. We moeten echt weer open. Het is maandag 20 april. Dit is Zeeland Nu. Regels zijn in Zeeland te streng. Deze flat valt langzaam uit elkaar. En dit doet een kok met een restaurant zonder gasten. Dames en heren, goedenavond. Recreatieondernemers snakken naar versoepeling van de maatregelen. In een open brief roept een van hen de veiligheidsregio op zo snel mogelijk de deuren voor toeristen weer op een kier te zetten. Beste Jan en alle burgemeesters van Zeeland, help ons alsjeblieft. Zet de deur van Zeeland voor de verblijfsrecreant weer op een kier en laat ons een beperkte capaciteit van onze accommodaties verhuren. Met hopelijk als resultaat dat de boekingen voor later dit jaar ook weer op gang gaan komen. Zolang Zeeland op slot blijft, althans dat is bij iedereen het gedachte, gaan mensen echt geen enkele boeking maken. En dat is het grote probleem. Dus wij zien ook geen enkele reden om het nu niet te doen. Want we lopen tenslotte achter op de rest van Nederland. In de rest van Nederland mag er nog steeds beperkt toerisme, is er toegankelijk. Alleen in Zeeland niet. We gaan naar verslaggever Ilja Tuning in Heikerszand. Ilja, moeten we dat nou zien als één brief van één ondernemer of leeft dit wel degelijk breder? Ja, dit leeft absoluut breder. Robert-Jan Provoost is vandaag dan ook bedolven onder de steunbetuigingen van collega's. Collega's met campings, vakantieparken, hotels. Dit leeft in de hele sector. Ze krijgen alleen maar te maken met annuleringen van bezoekers. En het water stijgt hem zo langzamerhand tot aan de lippen. En kan het eigenlijk ook de boel desnoods gefaseerd toch weer een beetje opengooien? Ja, als het aan de recreatieondernemers ligt wel. Ze zeggen misschien met minder toeristen en allemaal op 1,5 meter. Maar daar gaat de veiligheidsregio over, aan wie deze brief ook gericht is. En de veiligheidsregio zegt, dit is een hele lastige kwestie. Morgen praten we weer met de toeristische sector. Dan gaan we kijken of we dat woensdag tot een besluit kunnen uitwerken. En dan gaan we nog een keer met de toeristische sector om tafel zitten. Maar heel belangrijk is wel vanavond ook het overleg dat we hebben met het kabinet. Ja, hoe ver staat het kabinet erin in een versoepeling? Voorzitters hebben gezegd, er is ruimte om tot wat versoepeling over te gaan. De voorzitters van de veiligheidsregio. Veel overleg dus nog de komende dagen. Wanneer denkt Jan Lonink eigenlijk een besluit te kunnen nemen hierover? Ja, hij hoopt dat er vrijdag meer duidelijkheid komt. Dat ligt aan allerlei factoren zoals je hoorde. Maar vrijdag weten we meer. En ja, de recreatieondernemers die bijten ondertussen op hun nagels. Want hen kan het niet snel genoeg gaan. Ilja Tuning, dankjewel. Morgenavond maakt premier Rutte bekend of en welke maatregelen er eventueel versoepeld kunnen worden. En kappers, scholen, maar ook de horeca kijkt daar natuurlijk reikhalzend naar uit. Zoals chef-kok Thijs Meliefste uit Wolfersdijk, die ondertussen maar brood leert bakken. Thijs Meliefste heeft een succesvol restaurant in Wolfersdijk, waar hij de afgelopen jaren veel in investeerde, maar dat nu dicht is. Dit komt echt keihard aan. Ja, dit had ook niemand kunnen voorzien. Zijn leven wordt nu bepaald door twijfels. Hij probeert zijn personeel aan het werk te houden door zich te blijven ontwikkelen. We graven elke dag naar wat hebben we nog niet gedaan, wat is er nog niet gedaan, wat is nieuw. Wat is nieuw voor ons, wat doen we met de seizoenen. Weet je, thuis zijn, ook belangrijk nu. Ik ben nog nooit zo vaak thuis geweest. Meliefste kookt op hoog niveau, maar soms zitten er mogelijkheden in simpele dingen. We zijn bezig met brood, weet je, dadelijk gaan we lekker brood bakken. We proberen ervoor te zorgen dat als we straks verder gaan, dat we echt een supergoed brood hebben wat we kunnen gebruiken in het restaurant. Dat scheelt ook weer geld, want nu koop ik het in. Maar voor nu blijven de twijfels. Want hoe zal het straks zijn als het restaurant weer open mag? Wij hebben een heel ruim restaurant. Hier zit al super ruim. Dus die 1,5 meter grens die kunnen we denk ik makkelijk aanbieden. En desnoods halen we er wat tafels uit. Dus ik denk dat de mensen echt heel ruim afstand hebben bij ons. Dus daar maak ik me niet zo druk om. Maar wat worden de regels? Weet je? Hoe gaan we het eten neerzetten op tafel? Wat wordt daar van verwacht? Dus ik denk dat het gewoon überhaupt eventjes afwachten wordt. Want ja, het gaat om de gezondheid van mensen, dat staat voorop. En of de regels versoepeld worden, dat horen we dus morgenavond bij de persconferentie. Bij mij in de studio inmiddels is collega Martijn van der Werf aangeschoven voor een overzicht van de ontwikkelingen op de rest van het coronagebied van vandaag.
Wat heb je te melden? Ja, want vandaag wordt er ook weer keihard gewerkt in Zeeland om de wereld een stukje beter en veiliger te maken. Daarover straks meer. Eerst even een waarschuwing, want er is een sms in omloop van het RIVM... waarin staat dat er voedselzorgpakketten worden verkocht... en dat je die kan kopen door op een link te klikken. Daarvan zegt het RIVM nu, die sms is helemaal niet vanaf ons afkomstig. Dus klik niet op de link, het is gewoon niet waar. Dus bij deze gewaarschuwd. Duidelijk. En dan naar die harde werkers. Ja, en dan gaan we eerst naar Rick Eckhart. Hij is docent ICT op de middelbare school Nehalenia in Middelburg. Allereerst zijn wij bezig geweest met spatkappen. Die hebben we 2 maanden geleden al opgeleverd, of een maand geleden. En deze week zijn we begonnen met het maken van veiligheidsbrillen. We printen allereerst het frame. Het frame bestaat gewoon uit 1 deel. En daarnaast snijden wij in de lasersnijder snijden wij de glazen. De leerlingen zijn thuis bezig. Dus wij kunnen hier zo in de tussentijd, zonder dat er vragen zijn, kunnen wij aan de slag voor de maatschappij. Maar ook bij sociale werkplaats Dayton in Terneuzen wordt hard gewerkt. Wij maken op dit moment schermen die dus op winkelbalies en apothekersbalies of balies bij ziekenhuizen gebruikt kunnen worden om te zorgen dat mensen veilig kunnen werken. Nou, wij zijn er met z'n allen als Dayton heel erg trots op dat we zoveel mogelijk van onze werkzaamheden voort kunnen zetten. Op een veilige omgeving natuurlijk. En langs de andere kant zijn we natuurlijk ook heel blij dat we hele specifieke bijdrages kunnen leveren voor de COVID-19-crisis, zoals bijvoorbeeld deze schermen. Ja, en dat al dit werk dan weer voor niks is, zien we weer een stukje verderop in Oostburg bij de apotheek. Nou, we hebben die schermen neergezet ter bescherming van onszelf en ter bescherming van de patiënt. Zodat we goede afstand kunnen houden. En ook dat de mensen afstand van ons houden. Dus ik was heel blij met het telefoontje dat lokaal gemaakt wordt. Anders had ik het ergens in Nederland moeten halen. En dan had het weer met een postpakketje afgeleverd geweest. En nu is het gewoon fijn dat het lokaal is. Nou, dat komt dus in ieder geval goed terecht. En zo probeert toch iedereen zijn steentje bij te dragen. Ja, waar dat mogelijk is natuurlijk. Want je zal maar sporter zijn in deze tijden. Dan kan je niet zo heel veel. Want alle wedstrijden die zijn afgelast. Dit is trouwens kitesurfer Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs. Die hier al liggend op de grond in haar woonkamer haar eigen avonturen beleeft op zelfgemaakte golven van een dekbedhoes. Ja, het zal wellicht de verveling zijn dat je op dit soort ideeën komt. Maar het ziet er wel mooi uit. Het is behoorlijk creatief ook. Absoluut. En meer van dit soort nieuws en ander coronanieuws is te vinden in ons liveblog. En dat vind je dan weer op omroepzeeland.nl. Martijn, dankjewel. TV-programma Opsporing Verzocht laat morgenavond beelden zien van 3 jongens die een explosief door een brievenbus aan de jazzroute in Middelburg hebben gegooid. De bewoner raakte daarbij gewond. Het gebeurde op 1 januari van dit jaar, rond 11 uur 's avonds. Door de knal werd een muur volledig doormidden gescheurd. De politie noemt het een poging tot doodslag en hoopt met behulp van de beelden de daders te vinden. Op ruim 250 plekken door heel Zeeland hebben mensen dit weekend bijen geteld voor de nationale bijentelling. In heel Nederland deden meer dan 10.000 mensen mee. Vooral de honingbij is vaak gezien, gevolgd door de rosse metselbij. Die laatste werd vaker geteld dan vorig jaar. Dat komt volgens de organisatie door de toename van bijenhotels en speciale bijenplanten. Pluktuinen zijn populair. Volgens eigenaar Leo Steketee komt dat doordat mensen het leuk vinden om hun eigen bosje bloemen te plukken. Dat zei hij bij de opening van zijn 8e pluktuin en dat is deze in Goes. Het duurt nog wel zeker 2 jaar voordat de pluktuin in Goes volwassen is en er vanaf april tot september bloemen geplukt kunnen worden. Als je langs de flat aan de Vredehoflaan in Vlissingen loopt, kun je je nauwelijks voorstellen dat er nog gewoon mensen wonen. Door betonrot vallen de stukken van de flat naar beneden. De flat met 42 koopappartementen is volledig verpauperd. Je schaamt je dood als je dus visite krijgt. Ja, waar woon je? Ja, dat flat, ja, dat is vreselijk. Ja, de mensen die kijken ook natuurlijk van, wat is daar aan de hand? En dat is al jaren zo. En ja, er werd niks gedaan. De vraag is natuurlijk hoe het zover heeft kunnen komen. Het blijkt een opeenstapeling van allerlei dingen, met als voornaamste oorzaak het ontbreken van een goed werkende vereniging van eigenaren, die lange tijd in externe handen was. We hebben bij een kantoor gezeten, er werd eigenlijk helemaal niks gedaan. En ja, toen zijn wij naar een ander bestuur gegaan, het kantoor. Nou, dat kostte ons alleen maar geld, daar liepen we eigenlijk een beetje op leeg.
Toen hebben we het initiatief genomen om het zelf in handen te nemen. Het contrast met dezelfde soort flat 50 meter verderop, ook uit bouwjaar 1965, is groot. Die ziet er picobello uit. Ja, beter bestuur. Die hebben bestuur gehad en wij hebben helemaal geen bestuur gehad. Er is helemaal niks gebeurd. Dus ja, dat is helemaal verpauperd. Maar nu gaat er dan eindelijk wat gebeuren. De flat krijgt vanaf half mei een grote opknapbeurt. De betonrot wordt nagekeken, wordt helemaal gerepareerd. De balustrade, er komen nieuwe glazen platen voor. Een kwastje verf, de dakbed wordt helemaal gerepareerd. En ja, zo alles wordt nagekeken. De kosten van de opknapbeurt bedragen 4 ton. De VVE heeft €155.000 in kas en er is een lening afgesloten van €250.000. Na de bouwvak moet de flat er weer zo bij staan dat bewoners zich niet meer hoeven te schamen dat ze er wonen. Ik hoop voor wel. ja. De zon scheen vandaag maximaal. Het was dan ook onbewolkt met een strak blauwe lucht. Morgen dan blijft het zonnig en onbewolkt met maxima tussen de 19 en de 22 graden. Het blijft zo tot en met vrijdag en dan wordt het zelfs nog ietsje warmer. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks Esther Dijkstra met Trots op Zeeland, gevolgd door het uitgebreide weerbericht. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.